Dit programma wordt mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot-dealers Hielkema en Haima. Welkom bij het Iepen Fries kampioenschap scootiezielen, de IFK's. Ze lezen helemaal voor Anker. De zwudden aan beide kanten erin. Ja, figuurlijk dan voor Anker, want die had ze net uit. En het is nog fjouwer. Ja, 3, 2. En daar weer het schot. Ja. En ze zijn los. Het kampioenschap van 2000 zandje van de IFK's in de grote A-klasse dus is los. We sjorgen geen vlagen. Geen toeter. Dat betekent dat alle scootjes reglementair starten binnen en net waarom hoeven. En met deze wien is dat ik lekker rampzalig. De KL. Hartstikke mooi. Marijn Alstoren luidt gelijk al mooi uit de startwaai. Ja, ik denk van een protestshow als ik waarin men wennen is om de tekens in het zeil. De KL dus van Marijn Alstoren, de Emanuel. Thuishaven de Lemmer. En deze, de Streetber, een beetje parkeert. Jere, de Jaap, ja, ik moet weer even, ik moet toch meer wennen dan de Zuidest. Maar dit is het Jaap Hofstee, het Zwarte Wief, komt hier heel min uit de startwaai en moet gijpen en een rondje draaien omdat er geen gat is. En daarachter zien we Tony Brundel, die gewoon, of wie is dat? Ja, er zit nog een slankje hebben we het zien burg. Dat is de Orad Labora, denk ik. Dat wie het weer de Orad Labora. Want er zijn nou 2 Hegemer scootjes en ze hebben beide een iel in het zeil. Dus dat moeten ik even uit elkaar horen. Uw excuses of gewoon al dat we misschien eens even wat vaker door uitdenken moeten. Maar we zullen er wel in groeien deze week. Ja, het is wat een G of een H in het zeil, hè? Ja, dat is... Dit is de Orad Labora, ja. Ja, Sietse Broersma. Een van de debutanten in de Grutte A-klasse. Want ja, dat is, hè, want we hadden er net over gehad, dat komt deze week nog wel. Verschillen tussen SK's en IFK's, maar een van de grote verschillen is, je kan promoveren en degraderen bij de IFK's. Ja, dat is... Omdat er in klassen binnen vanzelf. Dat maakt het prachtig natuurlijk. Dus daar hebben we dit hier dus in die grote A-klasse. 4 debutanten. De meesten die erin kwamen binnen. Dan hebben ze maar het Walter de Vries Boyetter, maar de goede verwachting in de grote A-klasse zielt. Sterker nog, hij is zelfs een keer kampioen geweest. Ja. En hier zullen we, wat ik, nou wat neem ik in, maar eens even wat verschil nemen. Maar de IFK's en SK's, de umpire, Jos Spijkerman. Deze man, die doet op onrieden van de skippers als er een overtreding is en hij is een rede vlagen en hij had het zien, kan hij gelijk op het wetter al een oordeel aan. En dat werkt erg preventief en het is de skippers vliegen hier verschrikkelijk goed bevallen. En daarom dit hier, Jos Spijkerman, de varende scootserjochter, wat er al neemt, weer op het wetter. Misschien is het dus mooi om eens voor z'n 4 als we Tjen kennen, waar er nou aardig starten binnen. Ja, hier nog een debutant, Wietse Heerskop. Liek het ik mooi uit de startblokken te komen. Had daar een mooi koeltje. We zullen daar het wetter wat meer glinsteren dan hier vooraan. Daar is mooi Lucas Bauma. Skient ik voor het eerst heel mooi uit de start. Maar mijn Sanlitz beetje winnen, Saffelskifting. En is het altijd afwachten waar als eerste bij de bopperste tong komt. Opvallend in deze vloot is ik, nou ja, natuurlijk wat zag, hè? Bij de SK's. Het grutzaal altijd bruin. Hier binnen protte, jood tenminste, maar een wit grutzaal. Ja, daar is geen, dat is net voorskreun. Het is puur een verfbadje. Dat jouwt ik geen voordeel. Maar het gaat een beetje om het uiterlijk. Want de ouderwetse uiterlijk wiels vroeger natuurlijk ik gewoon mooi witte turen zielden. Want dan wie het zeil nog net taand en dan wie het nog wit. Nou, dit bent toch de best startend scootje. Mooi, ik Marijn Alstoren die hier hoe bakboord voor in een deel gaat. We hebben de track en trace er net bij, maar zoals ik nou zeg, wie dat de snitsers, mooi Arnold Venema, die daar, ik een debutant, die krijgt achter Marijn Alstoren deel gaat.
Arnold Venema. Mooi adviseur Harry Amsterdam achterop. Krijg je hier een mooi gonkje te pakken. Dit is een lichter skipje. En daarachter zuggen we nevens mij ik nog Walter de Vries. Die mooi uit de start komt. Er zitten nog 2 bruine turen. Binnen we even benijd waar daarachter nog zielen. Maar Wietse Heerskop gaat hier prachtig voort. Dat is vrij uniek, hè? Hoyt en Son, beide in de A-klasse. Dat is heel uniek nevens mij. Dat is Tony Brundel. Tom Brundels, leuk, maar ik ken hem nog als Tony. Maar Tom Brundel zielt je prachtig mooi voort. Het weer net hij, maar het orenscootje uit Heeg. Of hij komt uit de Gaasmer, maar mooi de iel in tuig. Dus ze krijgt een rondje draaien moest. En dat is een heel mooi licht piepsterscootje. Dat mooi dit waar goed zielen ken. Het is de man met de meeste kampioenschappen in de IFK's. 6 in totaal. Dus hij krijgt een mooi licht scootje. En toch is het opvallend bij de IFK's. Er zijn al wat scootjes die zijn langer dan 20 meter. Dat is juist bij de SK's net. Nee, het is ook een beetje een orenmeterij. Ze een meer door dek en oren hoe de stevens. Dus uiteindelijk ontrintelt ik net een heel soort. Maar hier zitten een paar scootjes bij die ietsje langer binnen. Maar we zag ik dat die wien toch verhoord. Zielde er nog mooi omheen. In één keer met ik Tom Brundel al aan. En hier met, ja, daar is Hoyt ik al. Wietse Heerskop met achter Hoyt Sikkerdel. Nou, en ik, Arend Wisse de Boersje weer voorin. Die met ik achter de wilde Wietsedel. Ja, de wilde Wietse en de woeste Arne. De scootjes van Hoyt en zo'n Heerskop. De E in het grutzaal, de Eeltje 2 van Jeroen de Vos. Het zwarte wief erachter had een mooie gang. Het skip wat door de formule van de IFK's vliegen hier heel wat ballast innemen moest. Waarvan iedereen dacht, nou dat wordt niks meer. Zielde direct vliegen hier als een duvel van trog. En ik nou met dit lichte waar, rent hij weer prima. En nou gaan ze als eerst om de bovenste tonnen heen. Koos de Kestemstingelitten zoals noteerd heeft. Want ze hebben toch redden. Marijn Olsthoorn. Mooi. De Emanuel. En de jonge Jasper liet het ik een mooie uitgangspositie te hebben. Ken Sietse Broersma daar dan voor Del. Is daar genoeg ruimte? Ja, voor eerst liep het dat prima te gaan. Ja, die had aardig de gong erin. En ik de ooriel. Tony Brundel komt erachteraan. Had die genoeg ruimte. De jonge Jasper had voorrang. Wat doet Tony Brundel? Maar ze aanhouden. Dat is een beetje moeilijk te zien vanuit deze positie. Ze sturen wel wat op. Tony, ja, ken dat wel. Ken dat wel. Nee. Ja. Er wordt wild met Helmut. Er wordt wiest. Daar komt er een sanctie. Dan horen we een protestvlagje. Ja. Tony Brundel in conflict met vrouwtje Ozinga. Volgt er bloed uit. We hebben de vlagen nog net zien, maar er waren wel drok wiest. En daar Wietse Heerskop mooi ertussen. Ken die de draaimaaitje. Er komen nog wel een paar op bakboord hoor. Net de betiet zoek ze. Ik zou schreeuwen, Elke, maar Ja. ik ben er net vallen. Verder kwam het de KL en we zien de tweede om het tonnen weer dat. Dat is de oren uit Laboren, ziet ze broers maar zeker. De oren het laboren, ja.
Het oude scootje van Willem Timmer. Het zieltje ik heel mooi naar voren. En uit Tony Brundel. Tony Brundel en de jonge Jasper gongen toen als tweede om de ton. We hebben nog net van weten dat er nou een protest wie. En hier zeggen we Arnold Venema die onder het tuig doekt van Vrouwtje Ozinga. Ja, daar zeggen we een rede vlagen. Maar dit is weer bij een oorscootje. Dit is de Utentus. Die hebben we net mooi gekregen. De Utentus. Ik een rede vlaag in het stuurboordswand. Daar is ik een situatie west. Klaas Cuperus, de regerend kampioen daaronder. En daar komt hij in een stuurboord aan. Lucas Bauma, stuurboord. Jongens, het is moeilijk zielen, ja, maar staat iets beetje gang. Lucas Bauma met helemaal omheen. Gaat hij op tijd. De fok van de Utentus valt al in. Ja, mooi Sanlits beetje gong. Ja, dit is gewoon een protestsituatie. Ze worden dwongen om hoe start te gaan. En ja, dat was in feite denk ik net hun bedoeling. Dat moet je er ook komen, Sjen. De umpire daarbij. En een hele vloot die daar alweer tussen doekt. Jestermar. Arend Wisse de Boer daarachter. En Sibo Siesling. Die houdt net zo van het lichte waar nevens mij. De Ilkje. Ik al in het Vaardewiense rek. Vaardewien op naar de onderste 2 tonnen. Waar ze kiezen kennen, dus zoals we al zeiden, tussen de bakboord of stuurboordton. En dan is het de keuze, waar zit de wien? Meer de mar op, meer Tiesel mar op of langs de kant. De wien is draait naar west-noordwest in de regel. Komt er dan vanuit die kant ik wat Huddervoort. Maar wat ik nog wel eens wil is het warmteverschil tussen het Lauwen en het Islamarwetter. Wat voor een vlaagzwarge die langs de dik zit. En dat daar wat meer wind zit. De Snitsers kiezen de stuurboordskant, wils de KL de bakboordkant kiest. Broeken ze ook de Fokkeloert of? Ja, nou staat overal de Fokkeloert zit erin. Ja. En zelfs de vaarbomen drukken ze in de fokken om nog wat extra profiel te krijgen. En het is nou, zoals we al zeiden, het gedikste scootje Arend Wisse de Boer. Die als laatste om de tonnen komt. De 3 gebroeders. Het oude scootje van Langwar. Wat zij een Perialien oernaam ha en helemaal opknapt ha. Wil ze toch zorgen dat er wat winst zit. En ik een beetje uit diezelfde hoeken bleef. Dat zo mooi was dat we gewoon toch een eerlijke wedstrijd houden. En dezelfde man lezen nog op kop. Al lezen ze vol op een rijtje. En ik bied ze heerskop er nog prachtig bij. En hier kan alles terug dat mooie Vaardewiense rek. Alles waar iemand kan dreeuwen en kun je krijgen op weer een wedstrijd. En dat is wel eens het nadeel van een traaienhoeksbaan.
Dit is achter in het veld. Maar Walter de Vries, Lucas Bauma. En maar de Utentus van Florian Zwart. Thuis hebben Snits. Ja, hier zitten nogal wat potentiële kampioenskandidaten. Ja, in feite alle hier wel. Al jou je altijd de promovenda ietsje meer respect. Maar al deze scootjes hebben alle hier wel eens een keer heel mooi zield in de A-klasse. Ik de Utentus, Florian Zwart. Het oude scootje van Henk Rechts, wat altijd in de bovenste geleding en mooi zielde. Marijn Olshoorn gijpt hier om de bakboorton en besluit als eerste de slag naar het strand te maken. En hier had ze even nog nooit denken kennen van wat is onze tactische beslissing. Maar je had net nou altijd voor het kiezen, want we zullen hier gewoon wel een soort scootjes naast elkaar lezen. Dan kan je wel zeggen, ik wil om die stuurboordboei, bijvoorbeeld hier de tegenmescootje, dat kan gewoon maar in je boei pakken, omdat hij toch Tony Brundel daar wel dat dwongen wordt. En dat zullen we nou gebeuren. Tom Brundel. De Nestor in de IFK's-vloot. Thierry Jeroen de Vos. De langstzielende skippers in deze klasse. Sibo Siesling. Gaat helemaal naar de stuurboord staan. Maar daar zit ik nog de Ilkje. Mooi Jeroen de Vos. Wils deze scootjes keersen voor de stuurboord staan. Arnold Venema en Wietse Heerskop. Dan moeten we deze maar even in de gaten houden. Mooi het clubje van de KL, de jonge Jasper. Want die keersen voor de orenboei. Ja, de plaatsjes bleven mooi. Op het kalme wetter van de Iselmar bij Starum. De Grote Pier. Jorwet, Lucas Bauma. En de W, maar de S in het zeil. Dat is de goede verwachting van Walter de Vries. Sleert. En die moeten de tonnen nog onrennen. De haast hebben niet waar, jongen. Elke. Ja, eerste kapitein. Even door de Marsjoen en ja, de omstandigheden liet je nog net verhoren. Dat betekent dat er wel een gildige wedstrijd ondergang is. Want dat ken natuurlijk ik altijd nog. Dat hebben we van de morgen ook jongen. Dat de B-klasse. De B-klasse wel starten binnen naar de bopperste tonnen en in het Vaderwiense rak. Ja. Toen die erop blikken dat het net een eerlijke wedstrijd was. En besluit de wedstrijdleiding de wedstrijd uit te brekken en te stoppen, te staken. En altijd heel spietig voor degenen die voorop lezen. Maar het is altijd, het moet wel een, ze moeten ook lieke omstandigheden hebben. In ieder geval een uur lang ongeveer. De Redbad loopt door voorop. De Redbad. Ja. Van Wietse Bandstra. Is het bij die IFK's, ik zei, wedstrijd telt alleen nog maar dat er minimaal een uren zield is, of net? Ik meende net een uren, maar een aantal rakken. Oké.
En daar zal ik die straks meer over vertellen. Ja. De SN, mooi stip erachter. Dezelfde rust van Arnold Venema. En dit is de jonge Jasper. En daarachter Ton Brundel, maar de Lietse Lies. De jonge Jasper is vrouwtje Oorzinga. Die won Vlinier hier op Starum, de wedstrijd. Terwijl er waren toen Klaas Couperus, maar de 6 gebroeders. En op het derde plak Vlinier hier Lucas Bauma, maar de Grutte Pier. Nou, wat er dat weer. Docht, Joert, het derde plakje bezielen dan. Maar er nog een hele protte scootjes in, Helly, want hij luidt helemaal in de achterrein. En deze mannen hadden toch een beetje mooie gonger in hier. Ik bedoel, het begint zelfs wel een beetje wat om te loeken naar de wind. Dus komt een kopje voor het schip. Dat betekent dat er echt aardig zield wordt. Dan is het toch mooi dat de wedstrijdcommissie zo lang wachten had. Zeker. En hier zien we Sietse Broersma die helemaal de kant van de dik bij Starum op zieket. En hoopt dat die wien een beetje heeks op de dik steen gaat. Werd dus toch straks de bakboordslag helemaal terugzetten kan. De Ilkje. 2 officieel. En Sibo Siesling zitten daar ik. En hier hebben we Wietse Heerskop. Die ziet ze krijgt helemaal op stuurboord. En maakt het nou ik die slag. En die lieken daar toch wel wat verlend te hebben. Het zwarte wief. Zullen we daar. Jestermar, de gebroeders Tadema. Wietse Heerskop, de debutant. Hele jonge skipper. Zieltje prachtig. Nou, ja, wat zit wezen. Ze krijgt wie die leidt ongeveer een derde, vierde plakje ongeveer. Vierde, vijfde. Maar hij liet het nou toch wat afstand te nemen van de kopgroep. En dit is lekker zielen. Vrij voor. Geen uitschieten wien, zoals dat zo mooi in zielen heet. Wien uitturen van orenskoetsjes, maar een maagdelijk mooi wetter voor je. Zonder verstoring. Zit hij alweer Marijn Olsthoorn de bopperste tonnen in beeld. En dat is je Arnold Venema die toch achter. Ja, dat is de Ton Brundel Delmat. Een heel stuk Deljan. Maar toch een beetje op dezelfde positie uitkwam. Hij sluit nou op stuurboord. En straks luidt er op bakboord. En dan Silverchen. Dat hij ze dan voor is. Want hij kent de gong hoor hier. Wil hier Marijn Olsthoorn al hoe startje. Die kan waarschijnlijk de boei al bezielen. Die zal er aardig dicht in de buurt zitten. Die had de boei voor de kop. Ja. Maar die mat ik nog wel een stukje omheen. Ja. Ze binnen betiet oestargong. Of weten ze dat de wienjes zo skift? Nee, van dit beeld is het al wat makkelijker. En daar zien we de GoPro achterop. De camerabeeld. Het zou ik wel eens mooi wezen dat die beelden tijdens een wedstrijd even uitgestuurd worden kennen. Dan zien we soms vooral met de wien soms hoe er voeteren en wordt of net. Hè, of hoe rustig de skipper is. Het zie het in de Formule 1. Dat zou hier ook nog wel eens leuk wezen. Ja, het hutfietsen begint direct mooi, hè? Ja. En al die bemanningen op zijn scootje, dat zie ik alweer volle serieuzer worden. Hè? Ik traind door de meesten.
Ja, zeker in de A-klasse. Ik bedoel, nou laten we deze man even nemen. De debutant. En zelfs wie het net een vierde plakje dat hij oorgong is. Dit Vliedenier. Want er wie een extra plakje omdat de Rade Roek een ijskipper kregen. Een ijskipper kregen. Dus zongen, die start in de C-klas. Daar toch een extra plakje. En nevens min is deze man daar, ja, hij zei ik al, we weten nog net eens dat we de kleer voor binnen. Maar die start je dus gewoon brutaal hoor. Maar een tweede positie ontnauwd daar. Sietse Broersma. Keurig dien. Dus de KL al om de tweede boei gaat. Dit is gewoon even wat we al uitleiden. De boei, even de spreader, de spreider om even het veld uit elkaar te krijgen. Dus al eens voor de veiligheid. Ja, dus hij gaat ja, voor de veiligheid. Hij zit dan al op die, hij gaat op die tweede boei jongen. Dan, want oorzoet beschutten, dat is gelijk al verder wien. Na die onderste boeikjes wil ze hier nog al je kruisende skip mogen komen. Dus dat is echt puur voor de veiligheid. En een mooi gonkje. Ja. We kunnen stellen dat er al een reglementaire wedstrijd is ontnauwd daar. En dat er in ieder geval je wordt een uitslag komt. Ik al Soeri Wien, 4-3 zakje. Wils weer de snitsers Arnold Venema op de jonge Jasper al komen sjuggen. En die met de oerstag, die met de Romte Jan voor Arnold Venema. En dat doen ze goed, dat doen ze net twijfelachtig. Dat lieten ze net een fokje klapper in. Nee, gewoon helemaal oerstag. En dat ken je beter dan. En die gaat oerstag. Ben ik toch benijd wat de laatste lies is van Tom Brundel. En ik ben benijd als deze mannen al de boei bezielen kennen. Want als dat zij is, je zei nou een mooi vierde plakje taart. Wil Tom Brundel al als treden nou om de boei gaat. En dan toch die dat ik keurig hè. De woeste oren. Ja, je weet ik. Bakboord erop, de eerlijkje. 2. Jeroen de Vos. En dan ben wij even benieuwd waar het greenersgoedje is. Die gaan wat twijfelachtiger. Ja, dan wat de jonge Jasper. Ik nog weer wieken voor de eerlijkje 2. Ja, dan kan ze plakken. Dan kost het dit een soort plakken, ja, want die leidt er in de eerste omloop prachtig bij. Ja. Maar ze doen het keurig, want je wil graag vooruit. Maar je kent het oors. En weg lees je helemaal stil. En dan komt er dan nog hier aan. Sibo Siesling, daar hebben we achter. Maar die kent de jonge Jasper net rikken, want die zit er nog een handje achter. Dan hebben we denk ik de eerste 4 vol in beeld. Dat is Marijn Olshoorn met de KL onkop. Sietse Broersma op het tweede plak. Op het derde plak de Lietse Lies, Tony Brundel. Op 4 de woeste oren Wietse Heerskop. En nevens mij Arnold Venema met snits op een 4e plak. En dan kokken we een verder eeltje, deeltje 2 van Jeroen de Vos daarachter. Dan de jonge Jasper, mevrouwtje Ozinga. Dan het Wallepjester Mar, Kela Tadema. Dan de kampioen van Vlienier, Klaas Peres. Dan Sibo Siesling denk ik, maar de Strieber. Ja, en dan hebben we nog een
oordeel die dan komen matten. Deze mannen hebben voor eerst een heel mooi godsjeslijn naar hun achtervolgers. Want die zitten al hier weer aardig dicht op elkaar. Ik al liek het, ziet zijn broers, maar nou ik wat verder uit erin bij zijn achtervolgers. Ik zie ook even naar de uitslagen van Vliegen hier. Toen had Marijn Alsthoorn, maar Emanuel Tabak gewonnen. Dus dat weer net zo gek. Dat je 12 van de Son aan winnen. Nee. Maar ja, dan ga je het ergens zo eens lezen vanzelf. Want Vliegen hier water hier trekjende op staren. En hij laat nou waarom. En dan ben we straks benijd dat hij dezelfde slaag wegkiest. Of dat er wat verder. Want het lijkt het wel dat hij nou de bopperste boei daar wat meer op stuurt. En dit ben even mij dan de twee lijsten. Walter de Vries en Lucas Bauma. Het is een heel lang voort op het wetter, dus de kieker moet er al even bij. En Arnold Venema maar dezelfde rust kiest voor de bakboordboei. En Wietse Heerskop gaat weer naar de stuurboordboei. En ik haast wel gelijktijdig, dus dat is ik weer even netjes om dat in de gaten te horen. Wat dat oplevert voor de beide mannen. En dan hebben we het even bij over de posities 4 en 5. Net spectaculair, maar in elk geval genoeg wien. Zwitter diep in, dat ken je op diesel maar. Deze zit er wel heel diep in. Maar soms ik nog een staan vervinden, maar mooi om de boei heen de gonger in houden. En ik zei wel dat er ze krijgt ik een aantal meters lezen dat Jerik, maar de snelheid is nog belangrijker dan dicht op de boei. We zoet aardig bij zijn Vichenko en wat dezelfde rust van Arnold Venema bij de orentonen die hij had. Voordeel daarvan is wel dat Wietse Heerskop gewoon net de wien had. De uitschieten wien van deze scootjes. Want zij cruisen wel helemaal onder het hele veld terug. En ja, dat houdt toch even op. En op het Islamar ga je er geen les van. De fokker bij Vrouwtje Meijer. Orenkeuze fok waarschijnlijk. Ja, die wie net tevreden. Die zakken achteruit. En dan mag je snel wezen. Dat kan natuurlijk in Vaderwiense rak. Dan ga je de minste tijdverlies. Oormateriaal. Een wat lichter. Of misschien wat rommer. Maar ja, zit dat ik tussen de eren. Want je zo'n Cesi hebben al voor het lichtste materiaal kiezen. Als je met sokken wien voortzetten. Maar misschien ben de tuigens aan hij dat ze net tijd genoeg hebben om ermee te trainen. En als je dan toch net zo'n goede positie hebt, dan maar wat beziek je. Een uur onderwijs. En hoe lang hebben we nog terug? Het mag nog een uur, maar zal de commissie zo lang teruggaan? Het is net mogelijk dat ze nog steeds een termijn wij litten de Lietse A nog varen. Dat is lang licht. Het is net als mij wel mogelijk, maar dat lijkt mij dat Matje dat al van tevoren zijn had, dat er een inhaalwedstrijd plak financieel en ja, dat is net west. Dus deze skippen ben waarschijnlijk al hier al onderwijs naar heeg. Ja.
Zoals we al zeiden, dat daar mooi de zielerij is. Het is een hele vloot, 60 skippen, met volschippen en alles wat je straks terug de Sloezenmatten. Prins Willem Frieso sloesmatten. Ja. Altijd een mooi gezicht. Maar de wachttijd kan wel eens oprennen. Maar net voor deze man, de KL. 4 on kop. Zowel in het Nederlands als in het Fries 4. Want ze lezen er een heel aan uit. En gaan de gong goed te pakken. Sibo Siesling kiest voor een extreme slag. Hoe bakboord om toch nog maar wat in te hellen. De koprenner. Marijn Alsthoorn. Nou, Sietse Broersma zit er toch nog heel mooi bij, hè. En mat natuurlijk nog wel een eindje, maar dat gat is zeker net volle groter worden. Krijgen we dan ook nog een strijd om het eerste en tweede plakje. Dat zou prachtig wezen. Maar hij mat nog een eindje terug. Maar voor een debutant. Mooi op de tweede plak. Het zit er op het Hegemerskoetsje. Ora et labora, bidt en werkt. Nou, dat gaan ze zeker niet in. Het bidden en het werken. En het dot vertuten. Maar ik hoop je al dat ze deze week nog eens een keer volle hudderwerkje maken op het scootje. Want dan zullen we meer win hebben. Ja, het is altijd mooi in het kampioenschap dat er zo volle mogelijk wisselende omstandigheden was binnen. Dat zowel iedereen zijn eigen specialiteit kent. En de snitsers. Wierden ze krijgt in gevecht, zoals we zeiden, met de woeste oren. En hoe had dat uitpakt? Voor eerst is dat voor deze twee is dat goed uitpakt. Het is Tom Brundel. En Tom Brundel ziet er al voor. Maar ken de woeste oren de tonnen alle onzielen. Of maakt hij nog een slagje omheen? Als hij omheen maakt, dan had hij voorrang. Volgens mij heeft dat gat wat grutter worden tussen de nummers 1 en 2. Ja, dat zie ik. van Dat Vrijen. vertekenen ze krijgt toch wel terug eens de camerabeelden in zoom. Maar inderdaad, het gat tussen Sietse Broersma en Marijn Alsthoorn is wel groter worden. En dit gat, deze nummers 1, 2 en 3, die zitten, hebben een redelijk gatje tussen elkaar. Die heb ik geen les echt van oorensgoedjes. Het is de nummers 4 en 5 die de SN, zelden rust Arnold Venema, mooi Wietse Heerskop, die een volle strijd leveren. Het is Wietse Heerskop, zoals het nou lijkt, die als eerste om de ton draait. En had Arnold Venema dan genoeg ruimte om voor de elke deel te gaan. Ze hebben hem aardig gezield. En wat doet de elkje? Jeroen de Vos, mag ik zeggen. En ze sturen hem nog hoger op. Hij gaat al aan de kant. Ja, dan wordt al bakborst. Daar verliest Arnold Venema een plakje. Wietse Heerskop de 4e. Jeroen de Vos de nummer 5.
En nou even zien wat er gebeurt. Je gaat elke keer gewoon terug. Ja, dit is gewoon... Je moet er gewoon terug de wien. En dat vinden ze wel wat jij ervan kennen. Want had de elke keer hier les van. Ze hier hem in feite gewoon een roodje kennen. Dan lees je helemaal stil. Want ja, dit is volledig reglementair. Zij willen gewoon net dat straks Arnold Venema boven hun tuig uitkomt. En dwingen hem even terug de wien. En pikken er daar mooi tussen. De Eelkitoires van Jeroen de Vos op het 5e plak. En dan dezelfde rust van Arnold Venema. Hadden ze een plak inleveren. Ja, daar zit Gary Amsterdam. Dat is dan de adviseur. Dat weer toch tactisch. Ja, wat een lastige situatie. Hier hebben we een schot. En dat zou betekenen kennen dat de wedstrijd inkwatten wordt. Misschien kunnen we even een camerabeeld op de kotter. Hè? Ja. Want dan kennen we even een vlaggen. Hier in ieder geval 2 schoten. Ja, de wedstrijd wordt inkwatten. En nou, de parasol dat betekent niks. Maar de witte, en het is net zo slim om dat nou voor die vlaggen te hingen, maar de wiet mooi blauwe betekent dat we straks hier finishen gaan bij de bopperste boei. Er wordt al net meer achterom jongen. Zo zeker ben ze van hun zaak. En draaien ze hun laatste slag om hun eerste duivelwinning te pakken. Dan nog dik oorloeren Sielt. Het is nou Jelle Seizen. En daar komt het schot voor de Emanuel Marijn Halsthoorn. Thuishavende lemmer. Maar dat zei het al, hè. Het ben studenten uit met name Amsterdam. Ja, met name uit Amsterdam. Het wachten was vooral lastig. De wedstrijd zelf is natuurlijk altijd een uitdaging, verandert niet. Maar als je lang op het water ligt, het is stil, het wachten, je moet op een gegeven moment ook in die focus blijven. En dat is uitdagend, maar ja, het is gelukt, gelukkig uiteindelijk. Uiteindelijk 1,5 uur later gestart. Ja. Hoe doe je dat dan? Hoe blijf je in die focus? We hebben heel rustig aangedaan, een beetje zwemmen, een beetje afkoelen. Zorgen dat je je niet te druk maakt en naar het water blijven kijken, het weer blijven kijken. En dat werkt. En dan tegen 4 dan begint het. Eigenlijk zijn jullie geen moment in gevaar geweest. Ja, dat vind ik lastig altijd om te zeggen. Ik denk dat het altijd spannend is. Ja, het kan ook zo misgaan. Je weet, een loed kan overboord vallen. Het is van alles. Dus ja, nee, het reek denk ik redelijk makkelijk, maar het blijft altijd een uitdaging. Op nummer 1 eindigde de KL van Marijn Halsthoorn. Het 2e plak waarin naam troch Sietse Broersma. En de 3e weer voor Tom Brundel met de Lietse Lies. Op het 5e plak eindigde het Zwarte Wief Jaap Hofstee. Hij rekte de finishboei en moest nog een keer op Nijeroen. En als allerlaatste Lucas Bouma. Dit programma waard mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot dealers Hielkema en Heima.